Wie wordt maar een meest bewolkte dag, daar begon het ik mooi. Maar we zullen het weekend de zinnen flink zien en snel wordt de betere dag. Joen en vannacht nog altijd bewolking, maar ik flinke opklarings en een temperatuur om en bij de 6 of de 7 graden heen. Maar het waait nog altijd een stevig. Een noordwestenwind, matig en krachtig, de krachtige wind natuurlijk in het kustgebied. En dan morgen, zinnen en bewolking. Maar de zinnen wind en windruim. Natuurlijk komt er wel eens een wat bewolking voor en het lijkt droog te blijven. Correct. En de temperatuur morgen zit tussen de 11 en de 13 graden in. Een koude dag zeker voor deze tijd van het jaar. En de noordwestenwind nog altijd matig en vrij krachtig. In de maand is het misschien eerst nog even krachtig, maar houd het maar op een kracht 4, 5. En dan de joentijd en de nacht. Opklarings, een heldere nacht, een rustige nacht en 12, 3 graden, maar komen ze op frost on de groen. Ja, wie jij het goed? Frost on de groen. Dan komt mijn medaille. Snijn, zinnen en nog eens keer zinnen. Flink wat zinnen. Ik kan wat hegere temperatuur, we kunnen even boeten zitten. 13 en 15 graden. En de wind komt dan uit het westen mooi en is zo matig en vrij krachtig wezen. Het vooruitzicht. Manje droeg waar en een temperatuur, ik denk om het bij de 14 graden heen. Tiesje droeg waar, maar zo'n 13 graden. En Waasje, ja, misschien ik droeg waar of het met een buiken wezen, maar ik al best zo'n 13 graden. Nou, dat binnen te lege temperaturen en we moeten morgen maar weer even in het waarsje.